Ja, beste kijkers, welkom bij weer een uitzending van ZZ Leiden TV, je wekelijkse extraatje als het om ZZ Leiden gaat, hier vanuit de studio bij Sleutelstad. En voordat je denkt dat Ariel al hele rare bijwerkingen heeft op zijn coronavaccinatie, mijn naam is Niek van Bemmel en ik neem heel even zijn plaats in. De reden hiervoor is dat we deze week de rol een beetje hebben opgedraaid. Ariel zal straks plaatsnemen op de gastenstoel, net als Paul Kramaat trouwens. Zij vormen samen het dynamische duo die niet alleen ZZ Leiden TV maken, maar ook de livestream verzorgen van de wedstrijden. Daarover straks meer. In de uitzending van vandaag ook een nieuwe rubriek met Martin Hauwaard, de videoanalist van ZZ Leiden. Hij zal uitleggen hoe je de boxscore van een wedstrijd kunt lezen en wat coaches daaraan hebben. Tevens zullen we ook weer de quiz hebben aan het einde van de show. Maar nu eerst de resultaten van de afgelopen week. Woensdag speelde ZZ Leiden in Den Helder. En dat was een redelijk spannende pot, maar uiteindelijk een heel goed derde kwart zorgde voor een mooie overwinning van 79-89. Marijn Verver speelde weer een hele goede wedstrijd en dat was niet voor niets ook ZZ Leiden player of the game. En zaterdag kwam Donar op bezoek en die hadden nog een vervelende nasmaak van hun eerste bezoek aan de 5 mei al dit seizoen, want toen werden ze de hal uitgeveegd. Ditmaal was het een stuk spannender. Uiteindelijk werd het 96-91, maar Leiden was toch redelijk in controle vanaf Q2. En dat kan nog wel eens een belangrijke overwinning zijn, want mochten we gelijk eindigen in de Elite A, dan is het onderling resultaat in het voordeel van Leiden. Inmiddels aangeschoven Arie in het veld en Paul Krama. Welkom heren. Goedenavond. Het is voor jullie geen onbekende omgeving hier, maar misschien toch een andere manier dan jullie gewend zijn. Laat ik met Arie beginnen. Veel mensen kennen je waarschijnlijk al van ZZ Leiden, maar ook Basketbal Nederland. Je bent bij veel clubs op bezoek geweest, ook voor Nederlands team. Kan je wat meer vertellen over je betrokkenheid bij de club? Ja, nou mijn betrokkenheid bij het basketbal die gaat echt al terug als klein ventje toen ik 11 was. Een keer een lesje op school en meteen verliefd. Dus dat zit al heel diep. En dat ik echt wat voor ZZ Leiden doe. Ik denk, in de eerste jaren kocht ik losse kaartjes bij Verboon of bij de ZZ-winkel. En ja, ik ging al vaak. En in 2010 kwam ik in contact met Ruud Hameke van Supersound. Die toen ook meer dingen ging doen met beamers en LED-schermen. En toen ben ik ook echt als vrijwilliger en de laatste jaren als sponsor bij de club betrokken geraakt. Dus al heel actief sinds 2010. We kennen je van de livestream, ZZ Leiden TV. Zijn er nog andere dingen die je doet? Dat is wel het voornaamste, de livestream productie inderdaad. Die proberen met ons hele team natuurlijk, want het zijn natuurlijk Paul en ik, maar ook alle cameramensen die ons helpen, replay mensen, commentatoren. Dat is een heel belangrijk onderdeel, zeker nu er natuurlijk geen publiek mag komen. ZZ Leiden TV inderdaad iedere week, maar daarnaast, dat weet je zelf ook, we werken natuurlijk heel veel samen om onze hoofdsponsor mooie beelden te geven, goed samen te werken met de lokale media. Nou, iedereen die eigenlijk het basketbal in de picture wil brengen, daarbij te helpen. En daarnaast, wat je al zei, mag ik ook wel eens opdrachten doen. Voor clubs bij de dames, promotiedivisie heb ik gedaan, rolstoel, Nederlandse mannenteam, vrouwenteam. Alles waar beeld bij je komt kijken. Veel basketbal in jouw leven dus. Heerlijk, ja. En Paul, jij bent misschien meer de man achter de schermen. Kan je jouw rol misschien wat toelichten? Nou ja, achter de schermen, ja inderdaad. Ik hou veel contact met Arie over plannetjes maken van hoe kunnen we dingen beter doen. Wat kunnen we anders doen? Graphics, die maak ik wel bijna allemaal. Kleine animatietjes om de dingen wat te verfraaien tijdens de wedstrijd. Ik ben wel ook wat meer bezig met de sponsors. Dus wat leveren de sponsors aan footage om op die borden te laten projecteren. Om reclameuitingen tijdens de livestream. Daar bemoei ik me wat meer mee. En dan zorg ik dan weer dat Arie die kan presenteren. Dus ook gaan we het een beetje, zo doen we het een beetje. Arie, je gaf aan, je bent er ooit ingerold. Misschien wel door Ruud Hameke. Hoe is dat bij jou, Paul? Ja, het bekende verhaal. Zoon gaat basketballen. Ik kan wel dingen doen. En dan wordt er gevraagd van, is dat iets voor jou? We hebben mensen nodig om een bepaalde taken uit te voeren. In het verleden teammanager bij mijn zoon, team. En van het een komt dan het ander. Ik ben veel in de multimedia werkzaam. Dus er was een plekje bij ZZ om daar Arie te komen versterken. Want dat was het eigenlijk. En zo ben ik erin gerold. Hooked. Ja, zo zou ik het noemen. Ik ken het. Ja. Arie, wij delen nog een verleden als het om basketbal gaat. We hebben ooit allebei bij de studenten in Leiden gebasketbald. Ja. Ik weet dat, Paul, jij hebt ook met een van onze hoofdsponsoren gespeeld. Misschien speel je nog steeds. Spelen jullie allebei nog? Of?
Helaas niet meer. Nee. Ik speel nog in de recreantengroep. Vanuit BVL, BV Leiden-Dorp, hebben we een grote groep recreanten om ons heen gecreëerd, zeg maar. En we spelen niet meer in Leiden-Dorp, we spelen nu in Zoeterwoude, in de Eendenkooi. We heten ook de Ducks. We hebben een passende naam gevonden. En dat doe ik nog steeds, een recreantenbasketbal. Met het oude mannenteam eigenlijk. Ja. Arie, misschien moeten wij toch weer eens een LUSV-reunie hebben. Dan toch een keertje heen en weer hobbelen. Zelfs daar heb ik me wel eens een aantal keren voor in mogen zetten. Dat is ook altijd super gezellig. En ja, het is leuk. Mensen uit dat wereldje zie je ook regelmatig op de tribunes terug. Ja, nu dan even niet. Maar inderdaad, een aantal uit Paul's netwerk en ook uit ons netwerk. Die dan ook met hun kinderen en zo weer naar Zetten Leiden komen. Dus, ja, dat is heel mooi. Ja. Kunnen jullie misschien aan de kijker uitleggen hoe een wedstrijddag voor jullie eruit ziet? Want het is niet zomaar dat je opkomt daar en we zetten de knop aan. Dus er komt veel voorbereiding kijken, neem ik aan. Ja, hij begint heel vroeg. Tenminste, vooral voor Arie. Arie is meestal om een uur of twee al in de hal. Hè? Ik ben iets later, anderhalf uur later zo'n beetje, half vier. En wat misschien de meeste mensen niet weten is dat we het elke keer helemaal compleet op moeten bouwen. Dus we komen in een hal, er staat alle draadjes, alle snoertjes, moet echt allemaal weer opnieuw aangelegd worden. En met name dat, ja, dat kost gewoon veel tijd, dus moeten we ver van tevoren al beginnen. Ja, zeker. En je doet jezelf een beetje tekort. Want als je het hebt over voorbereiden, Paul maakt dus ook heel veel graphics. Hè? Dus het renderen van allerlei video's en animaties en reclames. Ja, zit ook vaak al in de dagen daarvoor dan inderdaad op de dag zelf. Gewoon lekker op tijd aanwezig zijn om een beetje op ons gemakje alles te kunnen neerzetten. Jeroen Beumer helpt ook enorm mee de laatste tijd. Ja, en dan proberen we altijd ook een uurtje of een half uurtje extra te hebben om het net wat beter te doen, net wat mooier te doen, betere afspraken te maken. En dan is het de productie doen, dus de livestream, zorgen dat allemaal goed in de lucht blijft. Dat we eventuele vragen nog beantwoorden, ook samen met jou, met Christel. En ook na de wedstrijd, ja, de avond zelf proberen we ook meteen samenvattingen online te hebben. Ook de hele wedstrijd te uploaden voor de coaches en de stafleden van alle teams voor analyses. En de dag daarna een beetje nagenieten, maar ook de sociale media goed bestoken, YouTube, Facebook... icons. Nou, we hebben natuurlijk een mooie samenwerking nu ook met Sleutelstad. Hè? Die krijgen ook onze beelden. Dus er zit vaak bijna wel door de week heen een dag aan voorbereiding. Dan de wedstrijddag. En ook nog eens een dag met alle nazorg, zeg maar. Je slaat nog een beetje over volgens mij. Want ik krijg regelmatig e-mailtjes om 1:30, 2:00 s'nachts. Nog beelden doorkomen. Ja. Dus het is veel werk. En ik zei dat laatst tegen iemand van... Het zal je verbazen hoeveel mensen dan midden in de nacht ook direct toch kijken. Ja. Dat is heel leuk om te zien. Ja. Ja, mooi is dat. Ik kan me voorstellen dat als je geconcentreerd bezig bent tijdens zo'n wedstrijd, dat je niet altijd in de gaten hebt wat er nou daadwerkelijk op het veld gebeurt. Nee, en dat je de wedstrijd misschien niet echt kunt volgen. Mis je dat niet, dat je echt weer gewoon eens als fan een wedstrijd kan bekijken? Nou, het gekke is, nu er geen publiek meer is, heb ik dat sterker dan wanneer er wel publiek is. Omdat als je publiek hoort reageren, dan ga je toch even kijken wat er in die zaal gebeurt. Nu hoor ik het publiek niet reageren, dus zit je alleen voor dat monitortje waar ik dan al die camera's kan zien. Dan moet ik op die knopjes drukken om het beeld voor de huiskamer te verzorgen. Maar nu mis je soms de emotie in het veld, wat eigenlijk via het publiek naar ons toe komt, zeg maar. En dat vind ik wel heel erg jammer. En dan heb je wel eens een actie, die hoor ik van Arie of van Martin. Dan heb je die mooie dunk gezien of dat. Maar eigenlijk me niet opgevallen, want op dat kleine schermpje kan ik dat niet in detail terugzien. Dus dat is erg jammer, ja. Want jij levert natuurlijk ook het commentaar tijdens de livestream. Dat is volgens mij dan ook best lastig, want je moet objectief overkomen en je bent ook fan. Laat je je wel eens gaan? Of ik doe het samen ten eerste met Martin Hoekstra, waar ik super blij mee ben. Want hij is ook coach geweest in de Dames Eredivisie. Hij kan ook hele goede analyses erop loslaten. Dan kan ik lekker een beetje in meegaan. Aan de ene kant probeer ik juist inderdaad ook wel die emoties te brengen. En soms misschien ook wel eens even wat teleurstelling, maar ook blijdschap. We proberen wel elkaar daar, Martin en ik, en ook wel eens met jou andere kijkers scherp te houden. Je wil gewoon een ambassadeur zijn van de sport. Hè? Dus vooral ook al het mooie benadrukken. Maar je wilt wel geloofwaardig blijven door, als het een keer, we weten hoe goed Leiden kan zijn, als het eens een keer wat minder is, wel te benoemen. En nogmaals, altijd wel als ambassadeur, maar die kanten proberen we in balans te houden en dat blijft altijd wel zoeken. Af en toe denk je achteraf wel eens van, we hadden iets meer dit of dat kunnen benadrukken. Maar ik denk wel dat het over het algemeen goed gaat. Ik denk dat een lichte voorkeur voor de thuisclub nooit verkeerd is, maar... Als de oud-club mooi speelt, dan moet dat zeker benoemd worden. Dus daar kan ik ook enorm van genieten. Ik kan me een wedstrijd herinneren tegen Den Bosch, waar gewoon in de laatste minuut aan beide kanten gewoon op heel hoog niveau werd gespeeld. En dat is uiteindelijk denk ik wat we met z'n allen willen in de DBL. Zeker, zeker. Ja, Arie, sinds dit seizoen hebben we ook een betaalde livestream. We werken samen met Icons.
Hoe kijk jij er tegenaan? Ben je er een voorstander van of vind je dit lastig? Want wij geven als club jou natuurlijk de opdracht daarmee te gaan werken. Ja, het goede is denk ik wel dat we het als club al vaker hebben besproken en ook in het verleden wel eens een soort experiment, dat was ook best wel geslaagd, hebben gedaan. En ik denk dat de kijkers ook echt wel snappen, hè? Ook omdat wij bijvoorbeeld geen seizoenskaarten hebben verkocht. Ja, dat je, we leveren denk ik een mooi product. De ploeg doet het goed en ons productieteam. En nogmaals, dat is echt een heel team, dat is veel meer dan alleen Paul en ik. Dus dat heeft een waarde. Ik heb er wel aan moeten wennen, en ik denk dat jij dat ook hebt. Want je wilt toch die sport aan zoveel mogelijk mensen laten zien. Ja, die groep wordt natuurlijk toch wat kleiner. Dat is gewoon zo. Hè. Mensen die anders kijken denken, laat dan maar even. Ik denk dat we daar gewoon goed, ook met de hele league het liefst naar moeten blijven kijken. Van, misschien uiteindelijk een league pass voor een scherp bedrag of een ander model. Dus ik denk dat we wel open moeten staan van, het blijft zich ook doorontwikkelen. Maar ja, ik vind het goed te verdedigen. Ik ben ook blij met toch wel goede kijkcijfers. Maar het geeft toch een andere dynamiek. Ja. Nou, ik ben het wel met je eens. Het moet wel als een blok zijn. Als de hele league moet je zoiets invoeren. En dat is dit jaar niet zo geweest. Misschien dat er met de Benelink misschien. Dat een herstart van zoiets kan zijn. Waardoor het misschien wat duidelijker allemaal is. Sinds dit seizoen zijn we ook begonnen met Zetten Leiden TV. Het is veel werk. Hartstikke leuk. We hebben al behoorlijk wat uitzendingen gedaan. Wat geeft jou de energie daarvoor en zijn er ook uitdagingen daarbij? Ja, ZZ Leiden TV is iets wat ik zelf eigenlijk als een geweldig plan vond om dat te gaan doen met z'n allen. Het kost ons alleen erg veel tijd. Je moet je voorstellen, op zaterdag is er vaak een wedstrijd. Dan moeten we, wat Arie net zegt, in de nacht zitten Arie nog dingen te uploaden om iedereen van beeld te voorzien. Zondag bereiden we eigenlijk een beetje ZZ Leiden TV voor. Dat gaat door de telefoon of ik zet wat clipjes klaar om dat we in ieder geval iets hebben. Dat we niet alles op maandagavond moeten doen. Maar maandag nemen we hier de boel op. En dan is het toch wel heel erg veel werk. En dan kom mijn vrouw wel eens een broodje brengen. Zo van, joh Paul, moet je niet een keer iets eten en straks naar bed of zo? Want het is nu midden in de nacht. Dat zouden we eigenlijk wel anders willen. Maar ja. In coronatijd is er misschien net wat meer vrije tijd om dingen te doen. Maar klopt. We willen hier natuurlijk mee doorgaan. Ja, we basketballen zelf nu niet meer. Dus we hebben wat meer tijd. Ik werk natuurlijk nauw met jullie samen. Dus ik weet hoeveel tijd erin gaat zitten. Kunnen jullie extra hulp gebruiken? En zo doe een oproep zou ik zeggen. Sterker nog, ik denk dat de mensen ook nog die heel erg geïnteresseerd zijn in livestreaming of in videomontage, dat die ook nog wat kunnen leren. Dus mensen die zeggen van ik ben ten eerste geïnteresseerd in basketbal, dat zou mooi meegenomen zijn. Maar ik wil ook een beetje leren editen of ik wil weten hoe je livestreaming of zo op gang moet brengen. Ja, meld je aan. Wij kunnen je misschien ook dingen leren waarvan je zelf later nog weer wat aan zou kunnen hebben. Ja, dus zie het ook een beetje als niet alleen maar werk, maar ook misschien wel iets leuks om wat te leren. Ja, ik vind het een mooie oproep. Dus als je interesse hebt, kijk even op de site naar ons algemene informatie e-mailadres en meld je daar aan. Ik denk zeker wat hulp kunnen gebruiken daarin. Arie, heb jij nog wat afsluitende woorden van, of misschien dat je nog iets wil aanvullen? Nee, mooie oproep. En ik moet ook meteen denken, we hebben ook een hele leuke traditie met onze crew. Ja, ook met corona iets lastiger, maar we hebben ook altijd een heel gezellig etentje na het seizoen. Oh ja, dus een extra reden om onze crew te komen versterken. Maar het is ook een heel leuk team. Ja. Ik wil ze toch even kort noemen. Ja. We hebben cameramensen, Koos en Ed. Ja. Remco als achtervang. Er zijn ook Peter en Jeroen bijgekomen, omdat we dus ook twee extra baseline camera's erbij hebben genomen. Natuurlijk Martin Hoekstra voor het commentaar. En Monique Bal en Sander Hekspoor vaak voor de replays. Dus echt een mooi teampje. Dat wil ik graag nog toevoegen. Verder natuurlijk hopen dat het team zo mooi blijft presteren als nu. We hadden het er net even kort over. Hè? Die Elite A natuurlijk heel veel spannende wedstrijden. Het gaat wel heel snel voor mijn gevoel. Voor je het weet zitten we straks in de play-offs. Ja, dus echt iets om nu gewoon volop van te genieten. Ja, en verder denk ik, met de Benelink natuurlijk ook voor de deur is denk ik een mooie verbetering. We hadden het net met elkaar over die Belgische bekerfinale van dit weekend. Hè? Hoe mooi daar gespeeld wordt. Ja. Hoe goed het daar ook georganiseerd is. Dus daar verwacht ik ook extra kijkers van. Extra exposure. En meer in brede zin. En daarvoor heb ik ook best wel veel contact met clubs bijvoorbeeld. Van hoe kunnen we met z'n allen, ik noem het altijd maar de taart van het Nederlands basketbal groter maken. En dan kunnen we daarna altijd nog wel even hebben over wie krijgt dan welk stuk. Dat komt wel goed. En daar hoort ook techniek bij. Hè? Jij bent natuurlijk heel actief ook op het gebied van sociale media. We proberen meer in beeld te brengen. We proberen het mooie van de community te laten zien. Ook met oud-spelers, met onze voorzitter, met coaches. Dus laten we daar vooral mee doorgaan. Die taart groter maken. Nou, ik denk dat we op de goede weg zijn. Ik
ben blij dat je even het hele team benoemt. Ja, dat is wel belangrijk. Ik wil jullie natuurlijk bedanken, maar ook het hele team voor de vele uren die hierin gaat zitten en de mooie producten die er ook voortkomen. Bedankt en hopelijk kunnen we nog vele jaren van jullie werk genieten. Jij bedankt. Tot ziens. Dan maak ik nu gauw plaats voor Arie, die mag zijn vertrouwde stek hier aan de interviewtafel weer innemen. Ja, we gaan starten met een nieuwe rubriek binnen ZZ Leiden TV. En daarin gaan we ons richten op scouting en analyse. En daarvoor is aangeschoven Martin Houwaard. Hey, goedemiddag. Hey, welkom Martin. Kun jij de kijkers vertellen wat jouw functie is in de staf van ZZ Leiden? Ik ben scout en videoanalist. Kun je even kort beschrijven van als er een wedstrijd is, wat doe je tijdens een wedstrijd? Wat ik op de tablet doe, is eigenlijk een wedstrijd coderen. Dat komt een beetje overeen met wat de scouts doen. Ik voer informatie in op die tablet. Mm-hmm. Wordt gekoppeld aan een videofragmentje. Mm-hmm. En die informatie hebben we dan beschikbaar. Dus eigenlijk alle minuten als de coach dat zou willen. Ja. Als je het even aan de coach of aan de assistent wil laten zien. Of misschien in een time-out of in een pauze. Doen jullie dat ook echt al? Dat bijna meteen die beelden worden bekeken? Of is het dan toch meer inderdaad voor na de wedstrijd? Na de wedstrijd. Ja, ja. Ah, fantastisch. Nou, we hebben bedacht, Martin, met jou samen. Je hebt dat helemaal voorbereid om steeds een blokje te maken. Dus in iedere uitzending een onderdeel van scouting en analyse uit te diepen. Mm-hmm. Nou, daar gaan we vandaag dan mee beginnen. Mm-hmm. En we beginnen vandaag met de boxscore. Ja. Onze regie zet het hier op de mooie scherm. Ik ga hem even draaien naast ons. Ja. Martin, vertel. Boxscore en stats. Ja, dat, de boxscore en de stats, dat zijn per wedstrijd eigenlijk dat papiertje waar al die statistieken op verzameld zijn. Ja. Je ziet hier de boxscore van de laatste thuiswedstrijd tegen Den Haag. Ja, voor een leek is het zo van, oh, dat zijn in ieder geval heel veel cijfertjes. Ja. Ik geloof ook dat we er een aantal pijlen bij hebben staan. Ja. Dat de regie die voor ons aan kan zetten. Jij daar ook een aantal dingen uit kan lichten. Wat zien we hier? Hier hebben we in eerste instantie het stukje over schoten. Gemaakt, genomen en percentage. Hier was Giddy was 8 op 14. Dat is het totaal. 1 op 2... voor 2 punten en 7 op 12 voor 3 punten. En met daarachter de percentages berekend. Ja, en vrije worpen nog 2 op 4. Ja. Ja, dus made and attempted, gemaakt en geprobeerd. Oké. Ja, ja okay. Dan gaan we volgens mij naar de rebounds. Ja, de OR is aanvallende rebounds, DR verdedigende rebounds en totaal de optelsom. Dus hier is het 3 plus 3 is 6 rebounds voor Marijn. Ja. 3 aanvallend, Wordy met 4 aanvallend, Emmanuel met 7 aanvallend. En dat zijn gewoon hele goede cijfers. Qua rebounds is het misschien nog wel aardig, Martin, om nog iets over team rebounds te vertellen. Want het kan ook zijn, we zien hier bij team, het team heeft ook 3 rebounds. Hoe kan dat? Dat komt, de tegenstander schiet en de bal stuitert van de ring af 3 keer op het bord en valt buiten het veld. Dan is de rebound wel voor het team als leider, maar er is geen speler die individueel die bal gepakt heeft. Oké. En hoe gaat het eigenlijk als iemand hem tipt naar een ander? Krijgt dan een van de twee de rebound? Dat hangt er vanaf of het echt een toevallige tik is. Aha. Of dat hij een gerichte tip is. En, mm-hmm. Ja, de dames van de scouting vinden, zullen die ook vaak moeilijk vinden. Een gerichte tip telt volgens de scouting, officiële scouting guidelines als rebound. Ja. Dus als jij een goede kant op stuurt, dan krijg jij de rebound. Ja. Even nog voor de duidelijkheid inderdaad. Jouw functie hangt samen met scouting en analyse, maar we hebben inderdaad ook nog scouts vrijwel aan de jurytafel zitten. Ja. En die doen inderdaad alle minuut, die noteren dat eigenlijk al de dingen in hun informatie. Systeem die we hier zien. Okay. Wat is de volgende rubriek? Het aantal assists, dus een score waar een paas naartoe leidt, dus een assist. Een TO, turnover, Nederlands balverlies. En een steal, een balverovering. Martin, je noemde net over die assist van, Leiden had er dus als team 22 tegen de Royals. Dat is goed. Maar hoe zie jij of hoe weet jij dat aantal goed is? Nou, we hebben hier, kan je zien, 70 schoten genomen, 31 raak. Van de 31 raken schoten hebben we 22 assists. 66% van je scores meer dan gemiddeld. Ja, want je zou kunnen zeggen, wellicht, dus die 9 andere situaties is dan wat meer een solo-actie. Ja. Dat is niet per se verboden of zo, maar het is natuurlijk lekkerder als spelers elkaar gewoon in stelling brengen. Ja. Nou, dan gaan we naar de volgende pijl. Welke rubriek hebben we hier? Dat gaat over fouten. De PF, de persoonlijke fouten
Dus de aantal fouten die een speler maakt in een wedstrijd, die hij zelf maakt, dat kan aanvallend, kan verdedigend zijn. En daarnaast de kolom fouls drawn, hoeveel fouten worden op die speler gemaakt. Dus in dit geval zie je bij Wordy, daar wordt 6 keer een fout opgemaakt. En dat resulteert in 5 vrije worpen, waarschijnlijk een bonus. En 2 andere situaties, dan is er nog 3 keer een fout gemaakt op Wordy, dat de bal dat er geen doelpoging wordt ondernomen. Ja, ja, helder. En ik zie trouwens ook dat er is ook nog een personal foul. Team en coach, dus dat is een technische fout geweest, dus schat ik zo, hè, van de bank of van de coach. Klopt dat? Dat klopt. Ja, oké, helder. Pakken we de volgende. De plus-minus. Dat is het scoreverschil van een speler die op het moment dat een speler in het veld staat, wat is het scoreverloop? Juist. Dus in dit geval bij Giddy, met Giddy in het veld waren we plus 20. Met Mace in het veld waren we min 2. En dat zijn een beetje de uitersten. Dus die wedstrijd werd vrij dik gewonnen. Want je ziet Giddy, Marijn, Luc, Emmanuel en Wordy allemaal dik boven de 20. Ja. Dus dat zijn de startende, waren de starters ook. Dat kan je hier eigenlijk zien aan de sterretjes. Ah, de starters van de eerste helft. Ja. Oké. Okay. Mm-hmm. Die zitten gewoon die hebben ook de meeste minuten gemaakt. Die zitten gewoon in aan een hoge plus-minus. Ja. Ja, dat is altijd wel een leuke discussie. Ik ken ook inderdaad scouts die daar heel veel waarde aan hechten. En lijkt me niet onterecht. Aan de andere kant heb ik ook zoiets van, ja, je speelt met z'n vijven. Dus het kan natuurlijk zijn dat 1 speler niet super goed is, maar dat in die tijd het wel heel goed of heel slecht gaat. Maar het is wel heel handig om te weten. Ja, en het is vooral een sterke statistiek als je een beeld van meerdere wedstrijden hebt. Mm-hmm. Als jij over een heel seizoen plus 20 bent, en jij staat dus in het veld, dan heb je gemiddeld elke wedstrijd plus 20. Absoluut. Dus dat... Zegt zeker wel wat. Ja, nee, oké, okay, helder. Hebben we een volgende? Ja, de efficiency. Daar zit een... het is een niet al te ingewikkelde formule, maar er zit een formule aan vast. Dat is de het punten plus rebounds plus assist plus steals en blocks. Min de gemiste schoten. Minder gemiste vrije worpen, minder turnovers. En dat levert een getal op. Emmanuel's efficiency is 41. Dat is gewoon heel erg goed. Je zou misschien kunnen zeggen, alles wat je goed deed, daarvan afgetrokken alles wat je eigenlijk fout deed. En hoe hoger dat getal, hoe minder fouten je eigenlijk maakt en hoe meer je goed hebt gedaan. Okay, Martin, je vertelde net, hè, die 41 efficiency van Emmanuel, dat is heel goed. Maar wat is dan bijvoorbeeld gemiddeld of wat is dan behoorlijk goed? Waar ligt die grens? Gemiddeld rond de 20 is een goede efficiëntie. Oké. Okay. Nou, dan was dit van Emmanuel dus wel het dubbele. Dus dat was wel een berenwedstrijd. Ja. Hartstikke leuk, Martin, om op deze manier ook echt de wereld achter die cijfers te horen. En wat zijn de onderwerpen voor volgende week? Dan gaan we iets verder in op de stats. Dan gaan we kijken naar de stats van gespeelde wedstrijden. Of over het hele seizoen. En welke aspecten we daaruit kunnen halen. Hartstikke relevant ook voor het succes van ZZ Leiden. Ieder voordeeltje te benutten, alles uit die statistieken te halen. Martin, dankjewel voor je komst. Dankjewel, graag gedaan. Tot de volgende. Ja, hier op tafel staat hij weer. De basketbal van Zorg en Zekerheid met de handtekeningen van het hele team. En die ligt daar niet voor niks. Niet te koop, alleen te winnen in onze quiz. Antwoord op de vraag wie was de eerste hoofdcoach van Zorg en Zekerheid Leiden was Ivo Boom. En onder andere Danny van Noord had het goed en hij is de winnaar van zowel de bal als ook de voucher om gratis naar de livestream te kijken. De vraag van deze week is een ja-nee vraag. Dus op zijn minst 50% kans. Is het waar of niet waar dat sinds er Eredivisie basketbal gespeeld wordt in Leiden, dat is zo'n beetje sinds de jaren 70, dat een Leidse profploeg Europa Cup heeft gespeeld tegen het grote Real Madrid. In al die tijd. Waar of niet waar? Mail ons weer op zzleidentv@gmail.com en je maakt kans op die prachtige prijs en op de voucher. Wij sluiten deze uitzending af en willen u nog meegeven dat er een uitwedstrijd gepland staat voor ZZ Leiden aanstaande zaterdag in de Maaspoort in Den Bosch. Den Bosch speelt daarvoor eerst trouwens nog Europees. Vandaar geen midweekse wedstrijd voor Leiden. Zaterdag in Den Bosch. En dan zijn wij volgende week er weer met ZZ Leiden TV. Hartelijk dank voor het kijken.